En toen ik terug naar buiten keek, dacht ik van oei, dit ziet er echt niet meer goed uit. Het wordt wel heel erg donker. And then somebody came backstage and said somebody died. And that just changed the atmosphere. Dat je letterlijk mensen hoorde uitbarsten in wenen. Altijd sirenes gehoord, de hele dag lang. Dat was een heel rare ervaring. Het volgende dat ik weet is dat ik wakker werd onder takken, dat ik op de grond lag en dat de hemel weer blauw was. Ik ben Christophe Rutte, ik ben journalist bij Belang van Limburg. Ik doe al heel lang verslaggeving op Pukkelpop, een van de festivals waar ik elk jaar naartoe ga voor de krant. Ik ben Sarah de Schrijver, ik ben 46 jaar en ik woon in Burst, Erpenmeren. Ik ben Ruben Wijtjes, weerman voor het Belang van Limburg. Ik ben Hilde Klaas, ik was burgemeester ten tijde van de Pukkelpopramp. 18 augustus 2011. 60.000 festivalgangers zakken af naar Kiewit en genieten van een bloedhete eerste festivaldag. Toen Pukkelpop begon, was het wel heel mooi weer. En het was ook heel erg warm die dag. En het idee was toen om zo'n sfeerreportage te rapen op de wei met mensen die in ontbloot bovenlijf rondliepen. De temperatuur die liep op naar 30 graden en meer. Maar anders dan nu was die lucht veel zwoeler, veel vochtiger. We hebben ons enorm geamuseerd. Dat was zeer warm, dat weet ik nog. We waren eigenlijk blij dat er een beetje regen was voor een wat afkoeling. Tot als het begon grijs en groen en geel te zien. Ik weet nog dat ik even op de wei stond en dat ik zag dat het toch wel heel erg grijs begon te worden. Maar toen was ik dus in de backstage gegaan en ik was aan dat artikel begonnen. En toen ik terug naar buiten keek, dacht ik van oei, dit ziet er echt niet meer goed uit. Het wordt wel heel erg donker. En toen is het beginnen te stormen. Bij het uitbreken van de ramp was ik backstage met mijn goede vriendin Ingrid. Onze beide zonen waren voor de allereerste keer aanwezig op het festival. En dan heel plots werd de lucht heel groen. De storm brak uit en letterlijk de metalen tafels, vrij zwaar, vrij hoog, die vlogen de lucht in. De zon maakt dus in een mum van tijd plaats voor donkere wolken, felle wind, regen, hagel en die akelige groene lucht die iedereen zich nog zo goed herinnert. Wat we uiteindelijk hebben zien ontstaan was een zogenaamde supercel met hele krachtige stijgstromen in, warme lucht die heel snel naar boven steeg. Waar warme lucht verdwijnt, komt koude lucht in de plaats. Samen met die hagel die er ontstond, enorme intense regenval die plots naar beneden kwam aan een hele hoge snelheid. Een botsing kwam met het aardoppervlak en uiteindelijk kon dat nergens anders naartoe dan voor zich uit. Helaas op dat moment over de weide van Pukkelpop, over de camping. En daardoor zijn er windstoten ontstaan tot meer dan 150 km per uur. Naar schatting zou het in Pukkelpop 160, 170 km per uur zijn geweest. Ja, dat is zeer extreem uiteraard. Sven Dille was die dag fotograaf, een van onze fotografen. En die was wel op de wei toen het onweer losbrak. Het deed mij op dat moment denken aan een zonsverduistering. Je hoort Sven, een van onze fotografen. Hij vertelde 5 jaar geleden in onze podcast hoe hij de Pukkelpopstorm beleefde. Zijn verhaal opnieuw vertellen voor deze documentaire doet hij liever niet, omdat het moeilijk is de herinneringen aan die dramatische storm opnieuw te beleven. Die kleur was groen en donker en daar zat ook wat magenta in. Eigenlijk een kleur die je eigenlijk nooit ziet. En toen werd het helemaal donker en toen begon het heel hard te waaien. En met zware regen, zware hagel, ook heel felle hagel. Het werd volledig donker. Op dat moment, ik was aan het wachten, frontstage eigenlijk, vlak voor het podium, op een groep in de Wablief-tent. En de palen van de tent gingen omhoog. En er waren allemaal mensen die geraakten bijna in paniek en die gingen aan de palen hangen om de tent omlaag te houden. En toen begreep ik eigenlijk dat het echt fel aan het waaien was. En toen ben ik naar de uitgang van de tent gegaan. En dan zag ik in de verte een constructie instorten.
eigenlijk nam mijn reflex van fotografen toen over. En toen ben ik op de wei gelopen. En er kwamen allemaal mensen in paniek naar mij toegelopen. En toen ben ik beginnen foto's maken. En dan ben ik naar die constructie gelopen. En daar lag iemand onder. Maar dat zag ik toen pas. En toen ben ik weggegaan en dan ben ik verder gelopen eigenlijk. Terug richting het persdorp. En onderweg heb ik dan een aantal foto's gemaakt van mensen onder urinoirs. Die daar zaten te schuilen. Die ergens onder bakken zaten gekropen. Allemaal mensen in paniek. Van een boom die omgevallen was op een tent. En ik moet wel zeggen, ik heb al in mijn leven van alles gezien. En van alles foto's gemaakt. Maar ja, je beseft eigenlijk niet waar dat je mee bezig bent op dat moment. Allee, dat is eigenlijk automatische piloot. Zoals het op een festival hoort, zijn overal optredens bezig. Netsky staat in de boiler, Skunk en Nancy op de mainstage. Tot rond iets na 6 avonds de storm losbarst. 5 jaar geleden vertelde ze aan onze collega hoe zij die avond beleefde. Het voelde wel raar aan, want op het begin leek het gewoon pure extase. Want het publiek begon ineens heel hard mee te roepen en het was gewoon harder feest, omdat er zat meer energie in het publiek ineens, omdat het aan het stormen was buiten. En op het begin lijkt het allemaal even plezant en werd iedereen er redelijk enthousiast van. En dan keek ik achter mij en ik was naar mijn drummer aan het kijken, naar Michael achter mij. En ik zag de palen zo een klein beetje wegtrekken onder de tent. En toen dacht ik van, dit komt niet helemaal goed. It was weird because the audience started to take off their shirts. You know, some of the boys and the girls just take off their shirts and start going, yeah, it's raining. You know, kind of almost like triumphant. And then it just went from being kind of electric and kind of like, wow, this is absolutely amazing. We're singing and it's really raining and it's soaring. I just remembered in the space of 30 seconds, or 10 seconds, just switched. And suddenly it became scary. Op dat moment staat ook Sarah aan de mainstage te genieten van het optreden van Skunk en Nancy. Maar wanneer het weer omslaat, gaat ze net als vele andere festivalgangers schuilen voor de regen. Wij stonden eerst op het plein, maar voor mij was het een beetje te neig aan het regen. Dus ben ik gaan lopen en een plekje gaan zoeken. En ik ben toen de hoek omgegaan. Naar de Proximus stand. En ik kon juist zo nog met mijn hoofd onder de tent voor wat te schuilen. Ja, en toen was het in één keer gedaan. Een kameraad van mij die stond in het tentje van Proximus. En om daar te schuilen, die heeft echt geluk gehad, want daar is zo'n populierboom gebroken. Dus die is op die tent gevallen, denk ik. Ik weet dat ik onder die tent stond en het volgende dat ik weet is dat ik wakker werd onder takken, dat ik op de grond lag en dat de hemel weer blauw was. Als je niks meer kunt bewegen, weet al hoe laat dat is. Na een 10-tal minuten gaat de storm liggen en komt de zon weer tevoorschijn. Maar er is chaos. Veel festivalgangers proberen vrienden en familie te bereiken om te laten weten dat ze oké zijn, maar het gsm-netwerk raakt overbelast. Meteen daarna was de communicatie heel moeilijk, omdat je kon niet meer bellen met je gsm of met je smartphone. Dan kwam eigenlijk vrij vlug het besef van dit is een ramp, letterlijk en figuurlijk. Ik ga mijn job gaan moeten doen. Ik ga zo vlug mogelijk naar het veiligheidsdorp moeten gaan. En dan heb ik eigenlijk in no time met mijn vriendin, met Ingrid, afgesproken. Want ja, onze beide zonen op de weide. We wisten niet op dat moment waar dat zij waren. Ik heb dus met haar afgesproken, jij gaat onze kinderen zoeken. Wat ik niet wist was dat heel netwerk plat zou gaan en dat ik haar niet zou kunnen bereiken. En dat heeft toch wel verschillende uren geduurd vooraleer ik dat verlossende telefoontje kreeg dat zij gevonden waren en dat zij wel waren, dat zij
gezond en wel waren. En toen begon het er zo een paar berichten door te sijpelen dat er tenten waren ingestort, dat er misschien zelfs doden waren gevallen. Maar ik kon dat gewoon, dat was zo fel om dat te vatten. Ja, ik hoopte natuurlijk dat dat niet waar was, maar je weet ook niet goed op dat moment, is dit nu waar of is dit nu niet waar? Toen de storm was gaan liggen, toen ben ik met Sven dan terug de wei opgegaan om te kijken wat is hier nu precies aan de hand. Zoals ik het me herinner stond er echt een laag water op de hele wei. Dus ik liep daar met mijn voeten door zo'n hoog water te stappen. En we liepen dan richting de achterkant van het festival en daar bleek dus inderdaad een tent ingestort te zijn. Het verdikt is zwaar. 140 mensen raken gewond, 40 daarvan, net zoals Sarah, zwaar gewond. Maar de storm heeft ook 5 mensen het leven gekost. Marlo, Wendy, Christophe, Marijke en Jurgen. Hasselt, Kiewit, Pukkelpop beleeft ongetwijfeld de zwartste nacht in hun bestaan, in haar geschiedenis. En wij maken het bilan op en kunnen komen met een huidige stand van zaken. Wat de slachtoffers betreft, die stand van zaken, jammer genoeg zijn daar momenteel 5 dodelijke slachtoffers te betreuren. Ik durf dat vandaag zeggen dat dat de zwaarste persconferenties in mijn leven zijn geweest. Hè. Dit is de zwartste dag die ooit een festival in België heeft meegemaakt. We konden ons hoe langer, hoe minder verzoenen met het idee om het festival te laten doorgaan. Tot op de dag daarna had ik niet echt mijn besef van hoe ernstig dat allemaal was. Ik ben gaan kijken naar Chokri zijn persbericht en ik vond dat hij heel goed deed op dat moment. Pukkelpop 2011 zal niet meer plaatsvinden en wij nemen de volle verantwoordelijkheid om dat festival te doen stoppen. Dat was een hele rare, bittere kater die dag daarna gewoon zo wakker worden en op tv zien dat er mensen gestorven waren en zoveel gewond waren geraakt. En dat was een heel akelig gevoel. De ochtend na de storm komen burgemeester Hilde Klaas en organisator Chokri Mahassine tijdens een persconferentie met de zware cijfers over de ramp. Maar vlak na de storm zijn de veiligheid van de festivalgangers en de families van de slachtoffers voor hen de absolute prioriteit. De hulpverlening en die coördinatie moet meteen juist en goed verlopen. Dat besef was er en dat was vrij zwaar. We wisten vrij snel dat er een aantal dodelijke slachtoffers waren, ook een aantal zwaar gewonden. We hebben samen beslist dat het voor ons belangrijk was om eerst de families te informeren. Daar werd telkens afgesproken wie welke familie zou contacteren en dan tegelijkertijd ook terugkoppelen in die veiligheidscel of die mensen bereikt waren. En ja, die bevonden zich allemaal op verschillende plekken. Hè. De ene was al aanwezig in het ziekenhuis, de andere was nog thuis, nog een andere, herinner ik mij, was al aanwezigheid in de buurt van het terrein. Dus ja, dat was echt per slachtoffer, per familie een afspraak die we moesten maken. Ja, af en toe waren er ook momenten rond dat veiligheidsdorp dat je letterlijk mensen hoorde uitbarsten in wenen, in huilen. Dat waren noodkreten, zo echt vanuit de buik. Dat doet iets met de mens en ja, dan moet je echt proberen dat van je af te zetten en je blijven te focussen op wat je eigenlijk moet doen, op je job. In het veiligheidsdorp groeit het besef hoe ernstig de situatie is. Maar de informatie die ze daar hebben, hebben de festivalgangers niet. Daardoor heerst er een dubbele sfeer op de wei. Als je dan terugkomt op die wei, dan is het heel raar, omdat er dan een aantal mensen zijn die eigenlijk, die hebben geschuild voor de regen of voor het zware weer. Maar die hebben niet het overzicht gehad en die weten nog niet goed wat er aan de hand is en die denken gewoon dat het festival doorgaat. Ja, en dan heb je andere mensen die zwaar gechoqueerd zijn. Wij zaten op het eerste verdiep waardoor we mooi zicht hadden vooral op Mainstage. En op dat moment was een van de veiligheidsdiensten die mij erop wees van kijk even, hier is nog
een hele groep mensen aanwezig die letterlijk nog aan het dansen waren. Die helemaal niet door hadden hoe ernstig de situatie was. En al de veiligheidsdiensten waren heel druk in de weer om de best mogelijke dienstverlening te geven aan al de slachtoffers. En ja, ze zeiden mij, als je nu ook nog die mensen die het niet doorhebben, de muziek gaat stilleggen en daardoor ervoor gaat zorgen dat ook zij bewust worden van heel de omvang en bijkomend ongerust gaan worden, dan zou het wel eens kunnen dat je een bepaalde paniekreactie gaat veroorzaken. Die mensenmassa ging daar dan ook nog bij komen. En dus vandaar dat we heel bewust beslist hebben van laten we eventjes rustig wel, want het geluidsniveau is lager gebracht, maar heel bewust de beslissing genomen om veiligheidsredenen, om die muziek, vooral rond Mainstage, om die te laten doorspelen. Vlak na de storm wordt er dus nog muziek gespeeld, maar niet door de artiesten. Zij stoppen tijdens de storm met spelen, maar beseffen niet meteen wat er gebeurd is. De laatste 5 minuutjes hebben we niet gedaan. Net hebben we van het podium gewandeld, backstage gaan zitten. En ja, we dachten gewoon dat het een zware storm was en dat het beter was om inderdaad het publiek niet te wild te maken op zo'n moment. Dat ze liever hebben dat er een beetje crowd control is. We were like almost kind of like laughing about it because we were like, that was crazy and there was something kind of exciting in that. Toen kwam er iemand van het Rode Kruis een brancard binnenbrengen in de backstage. En toen hadden we ineens zoiets van, oké, right, er is duidelijk iets heel erg aan de hand. And then somebody came backstage and said somebody died. And that just changed the atmosphere. Literally, as somebody said that, we just heard a line of fire brigade and ambulances just heading towards. Oh, I just got chills in my back. Just heading towards the festival, just completely like 10 ambulances coming into the festival. Ik heb constant die dag, altijd sirenes gehoord. De hele dag lang. Dat was een heel rare ervaring. Een van die ambulances is voor Sarah. Zij wordt na de storm op de grond wakker en weet meteen dat er iets mis is. Als je niks meer kunt bewegen, weet je al hoe laat dat is. Er is wel snel iemand bij mij geweest. Die is eigenlijk de hele tijd bij mij gebleven. Totdat ze mij met een ambulance komen halen zijn. Die iemand is Bruno, de redder die ze 10 jaar na de Pukkelpopstorm terugvindt en ontmoet. Hij blijft na de storm bij Sarah tot ze in de ambulance ligt en zorgt voor haar spullen. De ambulance brengt Sarah naar ziekenhuis Oost-Limburg in Genk. Van in Genk weet ik niet veel meer. Ik weet juist nog, ik ben in spoed toegekomen. Ik heb nog juist het telefoonnummer van mijn ouders kunnen doorgeven. En dan heb ik een klaplong gekregen. En het volgende dat ik weet, zijn we een dag of 3 verder. Maar eigenlijk in Tuzet zelf hebben ze mij uitgelegd wat er gebeurd is. Dus dat mijn rug gebroken is, een dwarslesie. Het verdikt is zwaar. Sarah's rug is gebroken, waardoor ze verlamd is van haar borst tot haar voeten. Ik ben altijd wel positief gebleven. Maar als je zo alleen bent en je denkt aan van alles, ja, dan is het zo van, ja, de helft van je leven is gepasseerd, alles is anders. Had je leven heel anders voorgesteld, hè, als dit hier. Toch, ja, ik was 31, ben nog in de vloer van je leven. Hè, dan. En nu, ja, aangezien dat een natuurramp was, zijn lichamelijke kosten niet in de verzekering. En met gewoon loon kun je dat niet betalen. En dankzij het steunfonds hebben wij wel ons dingen kunnen betalen allemaal. Kort na de storm richt Pukkelpop een steunfonds op. In de 10 jaar daarna worden zo'n 40 slachtoffers en 19 nabestaanden van dodelijke slachtoffers geholpen. Maar de toekomst van het festival
die is onzeker. Voor de organisatie was dat letterlijk en figuurlijk ook een ramp, maar vooral ook heel veel vraagtekens. Kan Pukkelpop überhaupt nog verder bestaan? Alles dreigde verloren te gaan. Mag niet vergeten, voor die organisatie, Pukkelpop is zowat een kind, een geesteskind. En daar waren alleen maar vraagtekens. Ik denk op dat moment dat we met heel veel overtuigd waren dat het de laatste editie van Pukkelpop was geweest. Maar Pukkelpop overwint de storm. De Foo Fighters, die normaal in 2011 zouden headlinen, staan een jaar later op het podium in Kiewit. Sarah is erbij en maakt het optreden van dichtbij mee. This song goes out to Sarah. Oh, dat was super. We mochten eerst hebben we een meet and greet gehad. En dan daarna mochten we het concert volgen van op het podium zelf. Dus dat is echt machtig om al dat volk daar een keer te zien. En ook als het dan uw naam zegt, van dit liedje is voor Sarah. This song goes out to Dat Sarah. was echt machtig. Die foto's en die beelden, die zijn voor altijd. Exactly 1 year ago, we were in our bus on the highway driving here to play this show. And then we got the phone call that something had happened. So we stopped and we waited to make sure everyone was okay. But everyone wasn't okay. So we waited and waited. Exact een jaar na de storm, op 18 augustus 2012, om 5:50 s'avonds, wordt er een minuut stilte gehouden. Iedereen hield zich aan die minuut stilte. Dat was op de minuut, denk ik, dat het gebeurd was of zo, zoiets was het. Heel die wei, stil. Daar krijg je nu even terug koude rillingen van, eerlijk gezegd. Dat was een indrukwekkend, emotioneel moment. Na de storm volgen veel vragen. Hoe is het kunnen gebeuren? Had Pukkelpop meer kunnen doen voor de veiligheid? En kan zoiets nu nog gebeuren? We hadden heel veel voorbereidende vergaderingen gehad in het kader van de veiligheid. Maar op een ramp van die omvang, daar was niemand op voorbereid. Er is achteraf een foto verschenen in de krant, herinner ik mij nu plotseling. Een luchtshot van hoe die wervelwind door het landschap is gegaan. En je kon daar heel goed op zien op die luchtfoto van waar de schade was aangebracht. Je kon dat spoor gewoon zien. En dan de ongelooflijke pech hebben dat je net met je festival, waar 60.000 mensen ongeveer op die wijze, juist op die plek daarover is gegaan. Ik bedoel, als het 100 meter naar rechts of naar links was geweest, dan was het ook erg geweest, maar niet zo erg misschien als nu. Dat zal een paar 100 meter breed geweest zijn. Dat is ook wel het verschil met een tornado. Een tornado is misschien maar 20, 30 meter breed. Een valwind kan zich over een paar 100 meter uitbreiden, maar ook niet ruimer dan dat. En het was gewoon puur toeval, puur pech dat uiteindelijk die valwind over de Pukkelpopweide en de camping is getrokken. Dat is uitzonderlijk, zeker op een bepaalde locatie, maar we zien dat wel vaker gebeuren in de loop van het jaar bij krachtige onweersbuien. Nu was het op Pukkelpop, waar dat heel veel mensen aanwezig waren, met ook het drama tot gevolg helaas, waardoor dat heel goed gedocumenteerd is. Vaak gebeurt dat in weilanden, in bossen, misschien ergens over een woonwijk, waar 1 of 2 huizen getroffen worden en hoor je daar verder niet zoveel meer over. Dus het gebeurt wel vaker. Gaat dat nog ooit op Pukkelpop gebeuren? Die kans is heel klein, maar ergens in Limburg, ergens in België gebeurt dat jaarlijks. Ja, de mensen zelf kunnen daar niets aan doen. Hè. Nu is er wel altijd veel meer controle. Ja, spijtig dat er eerst iets moet voorvallen hier in België voordat er
iets dat gedaan wordt. Het is zo dus dat in 2012 het besef gegroeid was, niet alleen voor Pukkelpop, maar voor eigenlijk de volledige sector, dat professionalisering dat echt wel nodig was. En een van die dingen daarvan is bijvoorbeeld de verplichting tot het aanstellen van een veiligheidscoördinator. Mijn naam is Raffer Jans en ik ben veiligheidscoördinator van Pukkelpop sinds 2012. In 2012 dus is er inderdaad het besef gekomen dat de sector zich toch wel wat moest professionaliseren. Ik moet heel eerlijk zeggen, in 2012 toen ik hier aankwam en ik heb zo de eerste functies opgenomen in het kader van veiligheid, moet ik zeggen dat ik het erger had verwacht. Dat eigenlijk best wel meeviel op het vlak van veiligheid, zeker qua werkmethodes en dergelijke meer. Dat was al iets dat aan de gang was. Maar dat heeft er nog eens voor gezorgd, die storm, dat de beveiliging nog veel zwaarder is toegepast geweest achteraf, denk ik. En gelukkig maar. If there was anything that changed the course of events afterwards, was that we stopped having to argue about safety at festivals. And it's just a shame it takes a disaster like that to happen before some people realize it. Some people go, okay, now we get it. It's like, yeah, too fucking late, you know? Although, that festival, there was nothing else. I mean, that was one of the biggest festivals, one of the safest festival stages we'd ever been on. And I think in hindsight, I don't really hear anything that they could have done better. Alle festivals die roeien met de riemen die ze hebben en die doen alles naar best vermogen. Al de berekeningen die er het jaar daarna waren, die waren er in 2011 ook. Want ik heb mij uiteindelijk gebaseerd op de dingen die er waren en de plannen die er waren. Maar op het vlak van structuren en alles wat er binnengebracht wordt op het festival wat hier gebouwd wordt, ja, dat daar inderdaad wel ruimte was voor verbetering. En dat zijn ook de dingen waar rond tot de grootste veranderingen opgebouwd zijn. Het bouwen van een tent bijvoorbeeld, dat is niet alleen zorgen dat daar een structuur staat die voldoet aan waarvoor dat hij ontworpen is. Maar daar komen ook installaties in hangen. Daar zijn groepen die daar komen optreden, daar komt publiek in. Er zijn zoveel verschillende factoren en actoren die een invloed hebben op die structuur. En die moeten ook allemaal mee in die berekening genomen worden. En dat geïntegreerde deel, die integrale veiligheid, dat is iets waar we de afgelopen jaren heel veel werk in gestoken hebben. En dat is ook een plan dat absoluut nog niet af is, dat ieder jaar nog een evolutie is. Uit die Pukkelpop-ramp zijn natuurlijk heel veel lessen getrokken. Bijvoorbeeld maar de weersvoorspellingen, om die heel nauw op te volgen. Om een situatie gelijk 2011, wij hebben een heel aantal noodscenario's uitgeschreven die in bepaalde meteo-omstandigheden die we dan kunnen activeren. We hebben nu ook een 24-uur meteoservice die on-site is, permanent. Dus wat dat er op ons af gaat komen, daar gaan we veel sneller een duidelijker beeld op hebben dan dat we dat bijvoorbeeld, of dat de organisatie dat in 2011 had. Je moet niet vergeten, de technieken daar rond monitoring, die zijn er ook wel stevig op vooruit gegaan. Op dit moment kunnen we dit soort buien beter monitoren door de radarbeelden die sterk verbeterd zijn. Op dat moment, 2011, was er maar 1 radarsysteem in België actief. Momenteel hebben we er 4. En dat zorgt er wel voor dat we iets korter op de bal kunnen spelen, iets sneller dit soort buien zien aankomen. Nu, die bui toen op dat moment, die week van koers af, ongeveer 15 minuten voordat het Pukkelpop bereikte, dat kun je van tevoren nooit perfect weten. Alleen zou het goed kunnen dat we nu net iets korter op de bal zouden kunnen spelen, maar dan is nog altijd wel de vraag, wat doe je in zo'n situatie? Als er inderdaad een quasi-zekerheid is op een herhaling van een storm van 2011, dan is het best mogelijk dat bepaalde grote delen van het terrein geëvacueerd gaan worden. Misschien zelfs het volledige terrein. Het enige risico wat je dan natuurlijk hebt is, waar gaat je als je op dat moment met 65.000 bezoekers, plus guests, plus VIP, plus alles wat daaraan vasthangt, waar gaat je met die mensen naartoe? En soms, hoe tegenstrijdig dat ook klinkt, kan het veiliger zijn om die mensen bij u op terrein te houden, dan dat die gewoon de weg op te jagen en te zeggen van oké, en je trekt uw plan maar, want daar is ook niemand op voorbereid. We hebben nu recentelijk meegemaakt na de hittegolf, met de zware onweders die er voorspeld waren, dat er ook een aantal festivals hebben besloten om de laatste act niet te laten spelen, zoals Katy Perry. Ik denk dat dat ook nog ergens wel te maken heeft met de ramp die op Pukkelpop is gebeurd. Want je wil dat risico niet nemen voor de mensen die op de wei staan en zo. Dus better be safe than sorry. Goh, dat is niet alleen de Pukkelpop-storm
Het bewustzijn, ook rond meteo en de risico's die daaraan vasthangen, dat is meer en meer ingecijpeld bij de mensen. En waar in Amerika, ik ga dat nu niet generaliseren, maar waar in Amerika het de normaalste zaak van de wereld is dat een festival of een optreden omwille van een meteo-overweging stilgelegd wordt, is dat het besef dat hier, ondanks alles wat er gebeurd is, nog niet volledig doorgecijpeld was. Nu wordt dat meer en meer aanvaard. Dat dat gebeurt en ook dat dat kan gebeuren. Rock Werchter, of Werchter Boutique, die heeft inderdaad een afgelasting moeten doen. Vanuit de info die ik had en vanuit de info die ik op dit moment heb, vond ik dat een heel goede beslissing. En ik ga er ook vanuit dat als het hier zou gebeuren en die beslissing zou van mij afhangen, dat ik exact dezelfde beslissing zou genomen hebben. En ik zou dat niet beslissen om te zeggen van oké, ik zou vandaag op tijd naar mijn honden willen gaan of ik wil op tijd mijn bed in, dus maar een festival hier een uur vroeger doen stoppen, komt mij goed uit. Nee, als zo'n beslissing genomen wordt, dan is dat eigenlijk voor het goed van iedereen. Dat soort van beslissingen, zwaarwichtige beslissingen, die worden altijd in een groep samengenomen, waarbij dat iedereen elkaar ook in de ogen kijkt en dat we achteraf kunnen zeggen van oké, we hebben hier gedaan wat ons goed leek en wat volgens ons het beste was. Er is een heel sterke evaluatie gekomen natuurlijk na die ramp en op heel veel domeinen, heel veel facetten zijn er vragen gesteld, conclusies getrokken en heel andere veiligheidsmaatregelen getroffen, zodanig dat naar de toekomst toe alles uitsluiten. Natuurlijk kan je nooit. Weer is een factor waar we helaas geen vat op hebben, maar toch wel alles in het werk gesteld om naar de toekomst toe de puntjes op de i te zetten wat de veiligheid betreft. Dat is überhaupt een utopie om te zeggen iets is 100% veilig. Als je gaat bekijken over hoe dat risico's werken, over wat gevaren zijn, dan gaat je daar zelf ook achter komen dat dat een utopie is. Hetgeen dat je wel kunt doen, is je zo goed mogelijk voorbereiden, alle conventies die daarbij komen kijken, zo goed mogelijk volgen. En waar dat je die niet volgt, of waar dat je die niet kunt volgen, zorgen dat de relevante partners en betrokkenen, dat je die daar ook mee betrekt en dat je zorgt dat daar de afspraken duidelijk zijn. En dan denk ik dat je al een hele grote weg in de goede richting bent. Kijk, terug met gemengde gevoelens. Het is en blijft een ervaring die je tekent. Herinneringen die je meeneemt, vooral dan naar slachtoffers toe, maar voor mij ook de dankbaarheid naar de hulpdiensten toe. Maar tegelijkertijd ook de relativiteit van de dingen, de kwetsbaarheid van het leven. Dus ja, profiteer iedere dag, geniet van de momenten die er zijn. En als er een bepaald moment komt dat er zich iets voordoet, probeer hoe klein of hoe groot ook je steentje bij te dragen om anderen te helpen. Buiten de dagelijkse pijnen dat ik heb dagelijks veel zenuwpijnen en artrosepijn. Dus buiten dat gaat het goed. Ja, ik ga gaan werken. Ik heb veel vrienden en familie rond mij. Dus ja, probeer er het beste van te maken. Ook al heb ik het anders voorgesteld vroeger, maar probeer het toch. Wat mis je nu het meeste van je leven van voor Pukkelpop 2011? Het gaan en staan waar ik wil. Overal naartoe gaan, zonder dat ik ergens moet over nadenken van zal het wel lukken, ga ik niet te veel pijn hebben, kan ik er binnen, heb ik hulp nodig. Vooral vroeger was ik altijd de baan op, eerst daar naartoe, dan daar naartoe. Ik was altijd weg, je moet keuzes maken. Je moet met een dag niet te vol plannen, want dat lukt toch niet. 1 ding tegelijk. Dat mis ik het meeste van mijn leven van vroeger.